Krijg je wat kwartmielig naar bent? Als we het les van het wetteren, jongen. Nee, we moeten niet bij de bok verzetten. Nou, dat is wel naar de wettergeuzen in het ziekenhuis, matten. Hè? Wat? De wettergeuzen. Ja, dat zijn mensen die dit hunzelf helpen laten hebben. Mesje erin, stikje eraan, slankje erin, nou, is ook zo wat. Ik moet zeggen, in het begin is het al wat pijnlijk, maar daarna bent, kiest wij mee als een run. Nee, maar ik weet wel wat rooien. Gary! Ja? Mag ik nog een berenburgje? Wat roept dit, vreemd? Waar is het jongetjes? Wat is dit? Nou, dat is een stikkie. Moest er even op. Dat is het wies? Hoe hel is in die stomme plos om die rotsen hier en die met roken? Ik ga het roken van wat heen, dat is net voor BNB. En heeft het wel eens proberen. Dat is hartstikke lekker. Dan moet je net kweken. Nee, dan moest het net kweken. Of roken je hem die rommelek? Nee, jong. Nee, jullie hebben gewoon die. Maar dan moet je ophouden, dat drukken verslagen. Want dan komt zich in de koot te lang, idioot. Nee, dat is goed, hè? Als je ophoudt met de beren weer oké. Ik heb wel gezegd hè, dat het heel goed is voor het meeën. Voor het wetteren, wil ik maar zeggen. Ja, is dat zo? Ja, het is heel goed voor de prostaat, Beert. De prostaat? Huh? Zit uit waar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van veren. En ik moest even bij die woon. Het rint als het rint en ik al rint het uit de hand. Paden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hond. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Kijk wat dit het wordt. Goeiedag. Je krijgt een bekeuring. Bliksem, ik schrik me je idee. Wielplas is verbind. Wielplassen? Wat is dat voor onzin? Ik ben heel dan het wiel in de wilde bij een plas en ik pis je fatsoenlijk. Omdat ik ze nog mat. Mag ik het soms in de broek doen? Mag ik een ruf doen, hè? Dat jongen leeft dit heen. Zo je wel hoort wat zeggen. Wielplassen, dat nijmoedelijke doch. Man, ik pis je mijn leven lang op boeten door. Jouw naam alsjeblieft. Boeten door pissen. Het is een beer, maar vindt wij er is mooiste wat er is. Want dat denken niet met mij. Jouw naam is ik. Beerbaas. Achternaam. Baas, zei ik toch? Van Boppenbaas, met kolom. Daar heb ik nog niet van jet. Jouw adres? Dat is bij de veearts zeker. Maar die zit in Boeteloon, is het net zo? Dat is mijn zoon. Alsjeblieft, deze is voor jou. De accepteer elkaar, die krijgen wat toesturen. Nou, heldhaftig, ja. Arme mandjes en bekeuring, ja. Helden, dat ben je. Hoe weet het nou? En net weer van. Vaker. Zo, ik ga een kikkert. Smeerlappen. Met de boegel vangen. Shit. Zo. Maar ik liet maar weer zwemmen. Ons droeg het erop, denk ik. Hé, dat kan het. Zit in een podden, hè? Een podden? Ja. En podden die kunnen het zwemmen. Oh, Kikkers die kunnen zwemmen, maar podden niet. dat wist ik niet. Ja. Dat is een vies mansje. Die mogen we toch wat in de gaten houden.
Wat imiteert dit je? Wat is daar gaande, Jouk? Oh, dat is de zinnenhemel van Talita. De zinnenhemel? Talita? Ja, met zo'n mooi bruin van zit. Maar het meisje is allemaal zo bruin. Dit is een turkbliksem. Rustig. Nou, dat helpt ik in de depressiviteit, zei ze. In kwart van de dagen. In kwart van de dagen het heer Heegsimmer. Nou ja, mijn droger is stekken. Ik zal om een eindje. Wel ja, haal je maar op en schep maar bij. Kijk er maar op, Judedij. Wat is met dit hier? Doe ik al? Waar heb je het over, Bent? Ik wil net als toen die rotjes is te paffen. En waarom niet, als ik vragen mag? We gebruikten al 10 jaar. En we namen geen risico's. Maar dat kwam echt wel door die doop. Maar ja, gemoeid de leverancier aanklagen. Ik ben zelfs een tijdje gestopt. Oh? Maar zonder Lisa is de realiteit wel erg rauw. Ik had kunde in Amsterdam. En ik weet dat het verslavend werkt. En dat het verstaan aantaast. Maar ja, dat kind bij die haast net. En... Mama. Ja, kom eraan, lieverd. dat de man van u, Cynthia, hier op Lotski die rotsen zit te roken. Dat famke brengt in de dikoer. We komen op een stream in een namme. Dat zag. Ja, die slechte naam die heb ik toch al. En weet je dat het eigenlijk heel goed voor je is? Als je het met je verstand gebruikt, is het heel goed voor je gezondheid. Oh ja? Oh, Cryptus Haarlemmer olie, denk ik. Ja, precies. Het is goed voor je nieren, voor je blaas en je prostaat niet te vergeten. Hey, dit is een goudmeisje, Talita. Ja, goed plan voor mij, hè? Maar Bent gebruikt het oude nog toch niet. En hij denkt dat jij hier een beetje oud brommelmateriaal in opslaat. Ja, alleen dat die stroom, hè? Hoezo, wat bedoel je? Je krijgt daar een beste stroomrekening van. Het zal wel meevallen en trouwens valt toch niet op hier. Ik denk trouwens dat deze wel bijna klaar zijn, hè? Wat is er met jou? Doe je?
Wil die negen eens jeppen? Hé, wat is er met hij? Ik kan die haast net wekker krijgen. Vielst toch die wel goed? Nee, ik viel me net goed. Maar wat scheelt er dan nog? Vertel me. Ik had ontwetter in. Oh. Maar dan moest Thomas gewoon nemen met wetter van de dokter. Ik zal wel even een afspraak van die meid. Nee, geen dokter. En geen ziekenhuis. Ze zit alle keer achter me aan met te messen en te spuiten. Ze willen met jij ook. Oh. Nou, dan eerst maar even wat eten. Hè? Stel je net zo'n in met een paddenpotje. Ach, Cynthia, red die brood op. Ja, Beppe. Oh, vieze slijmerige kikker. Gadverdamme. Oh, ik hoef geen eten meer, hoor. Laat zien, Cynthia. Apart beestje. Dit is Buffo en zijn achternaam is Marinus. Leef, hè? Buvo Marinus. Skieren die net een hallucinerend vocht, hoor? Ja, maar alleen als ze in een benauwdheid zitten. Of kjouw maken worden. Dat zou de juffen van squallen. Het kind bij man nek op de prestaten werken. Dat wordt er wel eens zijn. Maar men hoeft natuurlijk net alles te ljoen. Ik zal eens even zien. Nee, Frank. Eerst even niet, hè. Dat je boeten door het als ik ook gehad. Ja, moeke. Ja, geliefd. En do, eerst zitten, eten. Ik moet eerst de guide verstekken. Hebben wij een guide? Als nooit zijn, de steert er wel met speelt er de broek uit. Nou, het is dat er op zijn eigen hier zit. Maar ons ook een weer een print, ja. Mevrouw? Hoe komt het dat je een meter zo grieselt? Ja, man, dat weet ik niet. Ik had geen verstand van elektrisch. Beent? Beent, was het even komen? Beent, die man zei dat u meterzak gieselt. Hoe is dat? Hoe is dat? Ja. Nou, dat lijkt me nog logisch, net. Daar is de hele tijd een wasmachine on, vooral skietwisselwasje. De droegen draait en weet ik wat al een keer meer. En te lieten leidt de hele tijd onder de zinnebank te stonken en de vrege studio hoe die meter zo draait. En je hebt zelfs niet dat je stroom verneden gaat. Nee, ik scheer mij nog ouderwets. Ja, alles goed en wel, maar ik zal het even rapporteren, matten. Jo, maar waar wil je net leren kennen? Oei. Oei. Wat bedoelt het in mij? Wat bedoelt het in mij? Nou, dat bedoelt er mij dat je een vissen te volle stroombroek aan jou kijkt. Dat bedoelt het in mij. Talita. Talita. Ja, ik hoor je wel. Mag ik nog weer te pissen? Nou, in de woedigheid. Dan maar het maar. Boe! Wauw. Wauw, wauw. Onke? Hè? Onke Beent? Kun ik wat voor jou doen? Nee. Had ik jou helpen, kind? Nee, bedoel ik word in mijn potje, dat is een aardig dierke. Ja, aardig dierke, ja. Maar het is geen Buvo Marinus. Ik had het opzocht. Het is gewoon
Een Frieske podde. Oh. Nou ja. Och, één. Ja, maar dat dacht ik al, ja, want ik kon niks vreemds aan het bezig zijn. Nou. Dat is er nog weer, hoor. Dit is de 4e keer al vannacht. Waarom leest er net in verzin? Ik beziek je al van alles. Nee, dokter bedoel ik. Dan moest die helpen litten. Wat helpen litten? Dan was dat ding de wijsnijden litten. Waarom de mama's dan net? Is nog dan de sodemieteren? Ik bedoel een prostaatklier. Ja, dat ding maakt hij wij. Die zitten urinewegen in het paard. Voert mij dat ding? Wist je wel dat ik naar het ziekenhuis moet? Ja. En 1 keer is meer dan genoeg. Ik vind dat stil griezelig onstellen. Ik zit me er zelf maar redden. Nou maak ik echt pisje. Hoop ik. Tot u spreekt de politie. Kom tevoorschijn. Misman. Mevrouw, het spijt me niet dat we Joost en Noorles Ik vind het meer dan schandalig dat jullie mij en mijn familie zo de stuip op het lijf jagen. Vraag het dan fatsoenlijk. Dat is wel een hele overdreven actie, hè? Vindt u zelf ook niet? Ja, sorry mevrouw, je hangt Rick. U heeft gelijk. Kom. Begin wij, man. Phew, dat is geluk hebben. Kijk het tijd over me. Ja, ik had het door. Morgen zullen wij de jouwer slaan. Morgen de scheven binnen. There is no militie van. Na, is dat niet beter? Volle minder. Net een drup. Ik een deel, Jokie. Safir is nog lang net. Wist wat? Ga nou eens even naar Frank. Ik ben je best. Dat zei ik net. Maar naar een gewone dokter was ik niet. En Frank is correct doorgestudeerd. Die weet een heel soort van allerhande kwaal. Frank is dan die droeg achterheen. Kist het op een ziekje? Zo kind ik net langer. Hè? Ja, wat ik beziek je? Nee, het helpt me. Door wist het ik net denk. Is er al wat urine onderzocht? Net dat ik weet. Nee? Toch je maar eens wat in. Dan kennen we Shin. Nou, ik zal beziek je. Nou, haast het wel even tijd. Doe maar rest gewoon. Ik heb alle tijd. Meer koeken net uitkrijgen. Nou, misschien is het wel genoeg. Tja. Zie je nog reed? Dit is goed mis, Frank. Tja. Wat extra witte bloedlichaampjes.
Wit bloed? Net best, denk ik. Even een kuurke vuren dan 10 en omkeers weer als nij. Stek ben ik echt net al je. Omke. Als dit verdreed wordt en al die oordingen die verkleur je net, dan is dat een goed teken. Omke had een blaasontsteking en oors niet. Een blaasontsteking? Dus ik moet net naar een dokter. Ik kan het telefoontje wel even regelen. Nou, doe het je. We wachten eens op, onkel. Wat zei Frank? Oh, niet redden nu. Blaasontstekkingje. Oh, net. Daar heeft hij best zwaar gemaakt, maar niet jou. Hè? Het